Breda Future was in 2008 nog het sterkst bezette toernooi onder de Futures ter wereld. Maar vorig jaar kwam het door organisatorische problemen niet van de grond. En nu dat is rechtgezet, heeft Nederland er dus weer een tennistoernooi bij. En dat is maar goed ook, want gezien de karige staat van het Nederlandse toptennis is het belang van Breda Future groot. De Nederlandse jonge talenten die moeten al heel snel de grens over om goede tegenstanders te vinden. Dat kost veel geld, er moet een coach mee gaan reizen. Je hebt hotel, overnachtingen, alles erbij. Als je dat nou in eigen land zou kunnen houden, die eerste paar jaar, dan krijg je waarschijnlijk een veel betere ontwikkeling van het talent wat een startende profcarrière maakt. Dus hoe meer van dit soort toernooien, des te beter het is voor de Nederlandse toppers. Ja, ik weet zeker dat als er, nu zijn er 6 van dit soort evenementen in Nederland, als er 10 of 15 zouden zijn, dan zul je binnen nu een paar jaar gewoon zoveel meer Nederlandse toppers hebben, wereldwijd. In Breda wordt gerekend op een sterk veld van 32 spelers rond de internationale top 200. Onder wie local hero Matwee Middelkoop uit Breda. Ik denk dat nagenoeg alle Nederlandse tennissers op de top 2, Hazen en Timo de Bakker, de kans zullen aangrijpen om in Nederland een toernooi te kunnen spelen en hun krachten te kunnen meten met elkaar. Dus ik verwacht gewoon een heel sterk toernooi. En dan was er nog het probleem van de enorme concurrentie, want Breda Future valt samen met het WK voetbal, de Tour de France en Wimbledon. Maar het publiek hoeft niet te vrezen, want daar is aan gedacht. We hebben gewoon onze audiovisuele middelen daar zo op ingesteld dat iedereen allerlei wedstrijden gewoon kan volgen op het park. Dus of Nederland moet heel ver komen, maar dan maken we er gewoon een voetbalfeestje van op de tennisbaan. Geen probleem.